In deze aflevering gaan we kijken naar matpatronen. Deze keer toegang met een offer. Nou, wat ik in de introductie al zei, vandaag wil ik het gaan hebben over matpatronen met toegang. En in deze aflevering zullen we drie soorten matpatronen behandelen. Dat is namelijk het matpatroon met twee torens. Het matpatroon met een loper en een dame en een matpatroon met een toren en een paard. En daar zullen we eerst maar eens een aantal voorbeelden van gaan geven. Van de matpatronen die ik vandaag wil behandelen, zal ik beginnen met de twee torens. Ook de andere matpatronen zal ik in zulke weergaves gaan behandelen, zodat we in een kort tijdsbestek heel veel matpatronen kunnen behandelen. Je kan zelf je video op pauze zetten om de matvoorbeelden nog wat langer te bestuderen, maar ik zal er even in een korte weergave overheen gaan. Heel veel van de matpatronen die we vandaag gaan bekijken hebben eenzelfde soort opbouw. Eén stuk valt aan en de andere stuk neemt de vluchtvelden af, of één stuk valt aan en krijgt dekking van het andere stuk. We zien hier twee mooie voorbeelden en zelfs een gecombineerd voorbeeld hier links onderin. Eén stuk valt aan, ander stuk neemt vluchtvelden af, maar dekt ook nog de toren die aanvalt. In het eerste voorbeeld valt deze toren aan, de koning. Deze toren neemt velden af. En in dit voorbeeld is het deze toren die aanvalt en alle velden wegneemt. En deze toren die bijvoorbeeld verdedigt. Hier de voorbeelden van de tweede set matbeelden. De dame en de loper. Ook hier geldt dat een aantal verschillende matbeelden zijn. Het ene stuk valt aan. Ander stuk dekt de matvelden af, of één stuk dekt het andere stuk, zoals hier bijvoorbeeld rechts onderin, een van de meest simpele matten, het dame- en helpermat. En hier de laatste set voorbeelden, de toren en het paard. Ook hier gelden eigenlijk dezelfde principes in de matpatronen, maar ik wilde eigenlijk even met al deze matpatronen, of over al deze matpatronen heen gaan, omdat zij allen een mooie basis vormen voor het onderwerp wat ik vandaag eigenlijk wil behandelen. De toegang middels een offer en dan een matbeeld vormen. En ook van alle zal ik daarin een voorbeeld geven. Te beginnen met de twee lopen, met de twee torens. Hier het eerste voorbeeld met de twee torens. Ik geef jullie eerst een aantal seconden om even je video op pauze te zetten en hier naar de goede oplossing te zoeken. In dit voorbeeld is het wel belangrijk dat we de juiste zetten gaan spelen. Zwart dreigt namelijk hier met toren A1 mat te gaan geven. Dus wit moet de juiste zetten gaan spelen. Nou, wat ik al zei, in deze aflevering willen we naar... willen we toegang tot de koningsstelling hebben. Dat betekent eigenlijk dat we de koningsstelling open willen breken om zo een schaakmat te forceren. In deze stelling doen we dat door het paard naar F6 te spelen met schaak. De zwarte koning staat dus aangevallen. Hier moet zwart wat aan gaan doen. Hij kan niet wegrennen naar het veld H8 of naar het veld H7. Dus zwart moet slaan. En hiermee hebben we de toegang gecreëerd. We hebben hier een open lijn gecreëerd die gericht op de koning is. Er is geen dekking meer. De koning wordt door de eigen toren verder in de weg gestaan. En nou komt een van de matpatronen die we eerder hebben behandeld naar voren. De twee torens, waarvan één toren de koning aanvalt en de andere de vluchtvelden afdekt. Dus dit was een voorbeeldje van toegang. En dan een matbeeld met de twee torens. Ik zal er ook nog even eentje geven in de andere twee matbeelden die we hebben behandeld. Te beginnen met de loper en de dame. Nou, hier dan het voorbeeld met de dame en de loper. Ook in deze opgave geef ik jullie weer even de tijd om naar de oplossing te zoeken. En ook in deze
opgave geldt weer. Ja, we moeten nu echt wat goede zetten gaan doen, want wit dreigt ook schaakmat te gaan geven. Dus ook hier willen we onszelf toegang verschaffen door de toren te offeren op het veld H2 met schaak. De witte koning moet pakken. En daarmee hebben we onszelf weer toegang verschaft tot de witte koning. Want de zwarte dame kan nou naar H4 toe bewogen worden. Waarna de witte koning aangevallen staat. Deze velden door de dame worden ontnomen. En het vluchtveld op G1 door de loper. Nou, tot slot nog het voorbeeld met een paard en een toren. En hier een voorbeeld van het laatste matpatroon. Ook bij deze geef ik hier weer even de mogelijkheid om even naar de juiste oplossing te zoeken. Hier is de oplossing de dame te offeren op H7 om zo toegang te creëren tot de zwarte koningstelling. Met schaak opnieuw. De zwarte koning moet slaan en daarna volgt toren H3 mat. Dus onthoud, ga over de matpatronen. Zij kunnen een mooie toevoeging zijn om überhaupt in je repertoire te hebben, maar kunnen heel handig zijn bij het matpatroon met toegang. Dus de twee torens, de dame en de loper en de toren en het paard. Verschaf jezelf toegang tot de koning om een matpatroon te vinden, zo nu en dan. Ook hierbij geldt de kracht van schaak, maar ook hoeft niet altijd. Ook zonder schaak kan toegang tot de koning worden gecreëerd waar een mat net uit voortkomt. Zoek naar het matpatroon dat je nu hebt geleerd en door toegang te verschaffen kan je daarna het matpatroon uitvoeren en de partij naar je toe trekken. Wil je naar aanleiding van deze aflevering met dezelfde principes maar op een hoger niveau verder zelf oefenen? In de beschrijving vind je welke pagina's van het stappenplan horen bij de betreffende aflevering. En na elke aflevering vind je ook op het scherm een opgave die je op kan lossen. Zet je antwoord in de comments.